Ja, wij organiseren nu voor het eerst de kunst Winterfair hier in Cadzand. Dat is eigenlijk een beetje op eigen initiatief gebeurd. In samenwerking met verschillende mensen, kunstenaars hier uit Cadzand. En het is eigenlijk ook een beetje een uitvloeisel geworden. Omdat ik zelf de kunstboek hobbymarkten hier in Cadzand in de zomer ook help organiseren. En we dachten, ja, het toeristenseizoen dat verlengt ook steeds. We willen toch iets extra's gaan doen, ook voor die toeristen, maar ook voor de eigen Cadzandse bevolking. En zo is het idee dus ontstaan om de kunst Winterfair hier te houden. En mede ook dat de kerk geopend is, dat de mensen ook de gelegenheid hebben om gewoon vrijblijvend binnen te komen lopen. Ik ben viltster, ik ben een afgestudeerd viltster en ik werk heel veel met merino-wol van het merino-schaap, maar ook van bergschaap en allerlei andere soorten schapenwol. Maar ook heel veel met zijde, pongézijde, chiffon, organza en dat probeer ik dus altijd te verwerken in sjaals, in hoeden, in kleding, jasjes. Er zijn onder andere van mevrouw Anneke Jansen zijn er hele mooie natuurkaarten te bezichtigen. En ze heeft ook heerlijke gemsoorten gemaakt op allerlei verschillende wijzes. Er is een mevrouw die maakt heel mooi keramiek. En er is een echtpaar, de een die doet dus mozaïek en schilderijen vervaardigen en heel mooi houtwerk. We begonnen met mozaïek en dan weer iets anders. Ik verwissel heel graag. Dan door hier te komen in Cadzand dacht ik wil bij de gemeenschap wat horen. Ik wil wat mensen leren kennen. Dan ben ik bij Wilma van der Lee uit Groede ben ik op tekenles gegaan, want ik kon niet tekenen. Dus en dat is zo bevallen dat ik nu allemaal schilderijen maak van dieren, pasteltekenen, schilderen, ja, noem het maar op. Hoe komt u aan ideeën voor uw onderwerpen? Ja, die kom ik soms door te zien. Overlaatst liepen we in Knokken. En dan in een etalage zag ik een prachtige foto van een tijger staan en dat laat me dan niet meer los. En dan probeer ik dat op mijn manier een schilderij van te maken. En mijn man die maakt dan van palethout de kerstbomen net die nou gemaakt. En we hebben daar plateaus van gemaakt, die beschilder ik dan weer met kerstboompjes en dieren en wat dan ook. Zo vullen we elkaar heel goed aan. We hebben ook af en toe nog tijd om langs het strand te wandelen, want dat doen we ook heel graag. Dus. Dan wil ik nog graag weten hoe uw man heet. Wallace Leeuwenburg. Oké, bedankt voor het interview. Graag gedaan. Ja, mijn naam is Doris Boingdahl. Ik ben woonachtig in Groede sinds een paar jaar. En ik kom vanuit Duitsland, waar ik lerares was op een gymnasium, 30 jaar. En ik werk al sinds lange tijd met klei, maar ik ben autodidact, ik heb geen opleiding. En ik had dan ook hier gelukkig de kans gekregen om hier in een groepje mee te werken, net als Cadzand Cultureel. En ik heb hier al 10 jaar geëxposeerd met Cadzand Cultureel.